Zo de openingstijden van Intratuin. 7 op 7 open. Maandag 9:30 tot 18 uur. Ja, dat is de hele week zo. Op zaterdag van 9 tot 17 uur en zondag van 11 tot 17 uur. En de website intratuin.nl. Je hebt hier ook oplaadpunten voor de elektrische wagen en ook een fietsenstalling aan de andere kant. Dat is ook recent gezet geweest. Ik zie ook vele Belgische bezoekers. Natuurlijk wel interessant. Op amper 4 kilometer van de Belgische grens en open. Hè. Wat er hier bijzonder aantrekt al is de grootte. Hè. Het is een grote inkomhal. Ja, natuurlijk een ruim aanbod. Ook bloemen, bakken, potten. Alles is ook goed gepresenteerd. Er is ook een duidelijke prijsaanduiding. Hè. Kijk, hier ook bijvoorbeeld, zie je direct met de code. Dat is ook wel een goed systeem hier. Een prijscode, alle codes. En dan kan je vergelijken hier met de artikels. Ja, een bekendheid hier voor Hulst. Ja, ik was hier recent voor enkele bloempotten, maar ik heb vergeten meer bepaald dit hier. Heb ik nog zo één nodig? Zal ik even kijken naar de andere afdeling. Dat is ook interessant dit hier. Dan zie ik voor de zwaardere dat je kan verplaatsen. Hè. Op het gebied van voor decoratie thuis en alles heb je echt een ruime keuze. Hè. Heb je ook een buitenafdeling? Ja, en dan terug alles wat te maken heeft met tuinmateriaal, gereedschap natuurlijk. Dat vind ik ook nog goed van die presentatiefilmpjes. Hè. Ja, het formaat dat ik nodig heb zit tussen deze twee. Even kijken hier.
beter wat groter dan te klein. Hè. Deze had ik ook nog nodig. Maar ik ga hier toch nog even naar een buitenafdeling gaan. Kijk, echt prachtig. Ook meer bepaald nuttig voor bijvoorbeeld een horecazaak buiten en zo. Hè. Olijfbomen en struiken. Nu 30% korting. Ook voor de kleinste hier het amusement naast het restaurant zal ik zodanig tonen. Het restaurant hier met ook een stuk buitenterras. Fruit, boompjes. Wat er bijzonder goed groeit hier in Zeeland, dat zijn de appels en de peren. Ik heb zo een thuis, al 2 jaar. En ik heb ieder jaar peren, hè. Dus het marcheert wel goed. Op het gebied van appels iets minder, maar op het gebied van peren... het groeit, je hoeft niets te doen. Iedere seizoen heb je dus een aantal kilo's van dergelijke bomen. Er is redelijk veel volk. Natuurlijk op mijn videopresentaties beperk ik altijd wel de mensen. Nee, probeer ik meer het onderwerp in beeld te brengen. Ook opnieuw het voordeel, heb je iets nodig, je kan het direct je kan het zien en kopen. Hoef je niet te wachten via internet. En natuurlijk kan je het ook wel, zie er ook wel zeggen dat je kan bestaan via het net, maar bon, je ziet het ook wel persoonlijk. Hè. Ik heb geen idee. Want ik ga wel ook echt proberen. Ja, maar dat is het. Oh echt? Je wilt echt hetzelfde? Ja, ik denk dat het wel kleuren wordt. Ook op het gebied van elektriciteitszaken hier, stopcontacten. Dat is ook wel interessant voor de tuin hier. Ja. Oh, dat was ook wel een beetje bij Ibiza, toch? Ja, ik zit bij die stand, dan moet je het draaien. Ja, dat is wel... Ja, wat is het? Oh, verkeerd. Ik kan niet bewegen. Nou, dat doet klopt, als je niet ziet. Hier ook promotie op de zwembaden.
Hij zat hier op. Is dat zo? Ja, en hij kwam naar hier lopen en jij zat daar in de zak. Hij liep op mijn arm. Nee, hij liep op zijn enkel, maar hij zat heel even op de arm. Dus dan hier de andere buitenzone, was ook al bereikbaar van het begin. Hè. Maar je ziet wel de grote. Hè. Toebehoren voor vijvers. Ja, dan de aquariums. €2,39 voor de houtvis, maar het is ook allemaal het onderhoud. De pomp die je nodig hebt is ook wel heel wat. Hè. Dan voor de dieren, ook al te behoren. Hier heb je ook de compact aquariums. Hè. Is niet zo duur. Heb je al een volledige set hier bijvoorbeeld voor €100. De grotere 150. Ja, het is al van €40. Maar bon, het is allemaal natuurlijk het onderhoud. Je moet er ook mee bezig zijn. Hè. Heb je al vissen hier tussen ja, €3 en minder dan 10. Hè. Zo, de horeca-locatie, bijzonder modern. Mooie presentatie, een stuk zelfbediening. Nog even tonen hier. Het is mooi gepresenteerd. Goeiedag. Zoals je hier ziet. Hè. Heb je ook een huisgemaakte courgettesop. Dan ook hier idem desserten, dat ook mogelijkheid
tot de verschillende dranken. Hè. Ook interessant hier, dat zijn de zitplaatsen met stopcontacten. Ja, nu is het hier wel gereserveerd, maar je hebt dus, daar zie je dus stopcontacten. Praktisch aan iedere locatie. Dus wel interessant als je een laptop bij hebt of iets. Heb je direct stroom natuurlijk, kan nuttig zijn. Dus hier en wel ook een mooie ruimte voor samen hier te komen. Hè. Ik zie er ook aan de andere kant stopcontacten. Bijzonder groot. En ook wel een meerwaarde dat je kan in de winkel zelf iets eten, iets drinken. Hè. Creatieve zaken hier, souvenirs. Leuke spaarpot. Ook mooie barbecue-installaties. Gezellige zithoeken voor de tuin. En terug het ruime aanbod hier van bloemenplanten, bloempotten. Het is ook mooi hier, een keer iets anders. De kleuren zijn aanwezig. Dat is ook mooi, hè? Enkele decoratieve zaken zo in huis die opvallen. Hier ook leuke geurkaarsen en alle toebehoren hier.
Zo, ik ben praktisch aan de kassa, was even een snel overzicht, maar altijd wel interessant, informatief. Mensen vragen ook altijd van winkelbezoeken centraal te kunnen zien. Hè. Dus dit hier en nog 2 afzonderlijke